Zie ik je weer eens. Ja, gezellig. Vraag je, was je met je 360 graden camera bezig? Ja, ja. Erik? De klappen. Ja. Nou, dat is geregeld dan. Ik kan niet meer. Oh, dat vind ik bij. Ik kan nou niet meer. Ik was eerst. Ik zal al die anderen aanhoren hier. Ik kan ze schuiven. Ja, goed. Hoe gaat het met jou? Want jij was in het ziekenhuis. Ja, ja. Eén grote ellende. Nee, het is niet makkelijk, maar goed. Ben je nog in Ruigewoord geweest ook? Al heel lang niet meer. Oh, okay. Voor Anke, want die is voor de eerste keer weer bij een heuse poëzie. En ze komt ook in november voordragen. Oké. Maar hebben jullie een goede traditie allemaal? Waar is mijn tasje? Gewoon een pure rabarber. Voor de gezondheid. Biologische rabarber. Een aantal keren dat zijn naar Texels gegaan. Dat is gewoon getimed. Mensen staan aan het werk. Ja, dat bedoel ik. Maar die kent zij er zo. We gaan weer beginnen na de zomerstap. En we hebben als altijd weer een heel mooi programma. We gaan vanavond beginnen met een dichter. Welkom. Voor Merik van der Torre. Een beetje Portugees. Ik kocht op een zomeravond een fles Vinho Verde. Liep naar het Savati Park en dronk langzaam de wijn op. Het schemerde. Vogels jubelden in de bomen. Schaduwen groeiden. De lantaarns gingen aan. De laatste hond verliet het park. De eerste mannen slenterden over het grind. Ik was een beetje Portugees. Neu de Faro. Ging naar huis. Sardines roosteren. Ik vroeg je om een beetje zout. Want de pizza margarita was wat flauw. Ik kroop je tent binnen. O, hoge vlucht der zinnen. Nu zegt men. Hij is verliefd. Vanwege dat beetje zout. Wat moet ik ze vertellen van de morgenstond van goud? Het rommelt in de verte. Hier straalt de zon. En wij vullen onze tas met leeftocht. En gaan op weg naar eeuwige sneeuw en de bron in het dal. Het rommelt in de verte. En wij lopen, lopen, lopen. Jij bent mijn druiventrosje. Een hele lange lied. Na het aflopen van de Albert Cuypermarkt scheurde die kerel op zijn steekkarretje door de nauwe Govert Flinkstraat. Ik zeg, vrouwen aan het stuur, bloed tegen de muur, schreeuwend. Ik sprong opzij. Voor jou. Je bent de gefundeerde stelling. En redt de onbekende die grond onder zijn voeten verloor met uitbundig geschater. En spetterend water. Je eet appels van eigen teelt. En bosarbeidjes. En schrijft vele haiku. Van bloeiende bloemen.
een jonge zwanen. Je bent een gefundeerde stelling, totdat het tegendeel bewezen is. Een enorme onbehouden schoft, lang niet gewassen en straalbezopen. Ik zit tussen gebroken glaswerk en die doorgezakte stoel en mijmer over jou, je poëzie, wapperende haren, bosarbeidjes en jou. Groet je in de brakke ochtendlicht. Je laat me lang uitvallen en door je strelen, luie man, tot de ochtend in komt breken en de kleine kabouter met puntmuts die een pijpje rookt en zegt: het is fantastisch wandelweer. Wat je zegt. Je zei je bent een olifant. Je onthoudt alles. Al gebeurde het lang geleden. Wat ik je zei. Je bent een olifant. Je vergeet het niet. Inderdaad, liefste. Je bent een olifant. En loop naar nergens. Het witte licht. Wat je zegt. Teuntje met drie poten keek me droevig, maar zelfverzekerd aan. Ik aaide hem op zijn kop en we zeiden: veel beter zo bij vrouwtje Daisy. Niet meer in het asiel. Fijne dag, zei Daisy. En liep weg met hinkende teutje. Dat was het. Dank u. En graag een hartelijk warm welkom voor Marie Rentenaar en Reinder van der Wouden. Het leven is leuk. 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 Je weet toch wel waarom? Je bent toch niet zo dom? Lekker kauwen op je kauwgom. Kom er maar eens om. Het leven is leuk. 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 In mijn soepkom. En dan valt er weer een grote bom van je pom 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 pom. Shalom. Shalom. Het leven is leuk. Leuk. Het leven is leuk. Leuk. Het leven is leuk. Het leven is leuk, het leven is leuk, het leven is leuk, het leven is leuk. Humpiedumpiedum, met een lekker glaasje rum, achter een geranium. Summum. Het leven is leuk. Het leven is leuk. Het leven is leuk. Het leven is leuk. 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 Het leven is leuk. Leuk. Het leven is leuk.
Katalijn, zullen we nog één doen of twee? Je dacht je vrouw kun je vertrouwen, maar ze is er zo vandoor. Je kunt niet op haar bouwen, daar leidt ze zich niet voor. Ook aan mij heb je niet veel, om alles af te kraken. Vies waar ik nergens iets van heel, bemoei je met je eigen zaken. We gaan naar de klozen, het zit ons in het bloed. Wie heeft er nog illusies, ga niet goed. We gaan naar de klozen, het zit ons in het bloed. En Marie Gentenaar. Oh, wat moeilijk doe je. Maar we hebben nog een dichteres. Helemaal uit Eindhoven. Ja, is echt niet zomaar van naast de deur, weet je wel. Die komt echt met kilometers in de... in de benen helemaal naar Amsterdam gelopen. Een thema, twee thema's eigenlijk. Dat heet weemoed en verlangen. Kommer en kwel. Oh, oké. Okay. Ja, dat sluit goed aan. Ja, ik weet het vandaag. Graag een hartelijk warm welkom voor Vera van der Horst. Wat een sneu mens, maar... ja, het schijnt een gemoedstoestand te zijn die het meest prikkelt om te schrijven. Ik heb een mens gekend. Ik ken hem eigenlijk nog, zoals je kennen noemt als je elkaar een hand geeft. Of misschien een zoen. Hij heeft een naam. Maar daar is alles mee gezegd. En nog een mens kende ik. Ik ging met hem naar bed. Nou bed, we deden het overal. We vreden dagen door de nacht. Zoenden langer dan we sliepen. En één, die gaf ik nooit een hand. Want ik wist hem op afstand. Koel, rood, warm, blauw. Een schilder zegt misschien dat dat niet kan. Maar een dichter, dichter van. Jij had jouw wereld en ik de mijne. En in de derde wereld woonden wij. Onderweg naar elkaar zijn we ouder geworden. Misschien was dit wat het moest zijn. We hebben elkaar niet doodgekregen. Och man, ik was direct zo thuis met je, dat ik een leven met je oversloeg. De sexy sax die ik hoorde, dicht ik steeds een ander toe. Nu speelt die sax alleen nog weemoed. Ik voel me bedrogen door de tijd, die nooit teruggaat. Altijd maar vooruit, tot het kraakt. De sax, het huis, wij. Nachten bestonden niet, alles was dag. De straten waren lang, hadden geen gaten. We deden niets dan praten en soms was het stil. Tot het heel stil was. Was ik maar gestruikeld toen, dan had je me gevangen. Lag ik in je armen, als in een film, vlak voor de aftiteling. Weemoedig waren we jonger, toen onze handen elkaar nog raakten. Als we liepen in de lengte van de dagen, of was onze liefde nog niet uitgepakt? Zijn we ouder, nu we wegkijken van onze lijven, als de nachten kouder worden, de ochtend aarzelt om ons uit onze omhelzing los te maken. Liefde is een theatrale trut. Ik wil altijd uitgesproken worden in plaats van haar bedeesd te zijn. Nooit kan ze stil de ruimte vullen. Het is dan weer dit en dan weer dat. En als ik haar daarop aanspreek, zegt ze doodleuk. Ach, je kent me niet. Verlangen. Er was dat kinderlijke willen van wel nu en onmiddellijk. En het adolescente begeren. Dat als een mol binnensluipt, de uitgang niet vindt. En toch al blind nu ook nog naar adem snakt. Hou van me of ik sterf. Eenmaal volwassen, dan vraagt en smeekt het, claimt, eist, mangelt. Het vordert geluk, maar laat je hunkerend hongeren. Je overleeft het, om dan te weten wat je verlangt. Moet ik er 13 doen of 14? 14. Ja.
Ik heb er al een paar dagen weggelegd ook. Niet doen dan? Ja, ja, doe maar. Van vrijdag op zaterdag. We misleiden de muren, de kamer, het huis waar je net binnenkwam en weer uit zal vertrekken. Maar je bleef. Ik kleed de ochtend aan met handen uit een ander leven, waar ik de weg niet meer in weet. Ik dek de tafel van de nacht waar ik wijn dronk uit je mond, maar je niet vond toen ik je ogen openlikte. En buiten waait de wind de aarde leeg. Wat als je dit gedicht niet had geschreven, ik het niet had gelezen, maar de nacht was zo lang, ik eigende me je woorden toe, alsof ik je wist te kennen moest. Zoiets, niet rationeels, doet nachtenlang met woorden. Doet een man een vrouw een man en woorden. Wat als ik je lijf kon lezen als dit gedicht? Een lange nacht, een leven lijkt. En poëzie de waarheid blijkt. In wiens liefde, waar alles wat sluimert in stilte ontluikt, waarin ik wil horen. Geen geheime hartslag die slaat, maar klopt om te ontroeren. Omdat alles, alles ooit, dezelfde drempel overgaat. Jouw stilte, stilte nog stiller maakt. Dit is een eenhapskrekker. Lichtval. Nooit heb ik je bekeken zoals vandaag in het tegenlicht, waar de wolk weer water wordt en de hemel weer lucht die we ademen. Ik adem. Zonnewende. We hebben alles zelf gedaan. De maan en sterren in de hemel geprikt, de goden verzonnen. We hebben de geur uit de bloemen gehaald en alles wat zwak was weggeveegd. Alleen de zon kan ons nog aan. Zie hoe hij met enig leedvermaak moeiteloos een licht breedt in alle kleuren van de regenboog, in de glazen die wij zo gulzig leegden. Mag het licht uit. Ik wilde het schrijven, dacht de woorden gevonden te hebben, maar ze vielen door de witregels heen. Niemand zou ze lezen, zelfs jij niet, die witregels lezen kan. Waarom zouden we praten als het schrijven al zo moeilijk is? Kom weer naast me zitten, op het bankje waar dichters de mooiste regels zwijgen. Dank je wel. Beautiful. Thank you. Graag een hartelijk warm welkom voor Jane Bruyne. Ze spannen het op, ze lopen er omheen, ze gaan er onder liggen tegen elkaar. Iemand stelt voor het gebied af te zetten. Iemand wil wel een mannetje bellen. En ze staan weer op. Ze staan. En ze graven een gat. Ze rollen het af. Ze rollen het af. Ze trekken eraan wanneer het recht ligt. Knikken ze naar elkaar. Het is een grote groep, dus het duurt even. Het is een grote groep, dus het gat wordt diep. Ze overleggen. Ze beginnen een lied. Hun schouders zijn vol handen, ze vormen een breed front. En jij loopt langs en je doet alsof je niets door hebt. Je loopt langs met een krant onder je arm. Ze lagen tegen elkaar aan, dat zag je. Ze vouwen het op, ze gooien het op een wagen. Ze schudden elkaars handen. Ze gaan uit elkaar. Het was een grote groep.
Het duurde even voor ze uit je zicht zijn verdwenen. Ik legde een paar eieren voor de televisie. En probeerde verschillende programma's op ze uit. Maar de eieren applaudisseerden niet. Ik poetste met mijn mouw de oude beeldbuis en de trui werd statisch. Alles bleef aan me hangen. Ik kuste ze. Streelde ze. Ging op mijn blote knietjes. En nog steeds reageerden de eieren niet. Totdat de telefoon ging. En een vermoeide stem aan de andere kant van de lijn niet verder kwam dan het gefluister over haar laatste hemd. Nul zakken. Toen hoorde ik ze bewegen in het stro. En zachtjes overleggen. Maar applaudisseren deden ze niet. Ze eten zich hier maar de achterlijkheid uit. Twee dolfijnen spoelen aan in een dorp, waar 1 op de 4 mensen verstandelijk gehandicapt is. Dewey daalt de trap af, trekt aan zijn onderbroek en maakt wilde gebaren. Ik sleep mezelf door de hoofdstraat. Mouljari gebruikt zijn handen en zijn gezicht, zijn hele lichaam om te praten. Hij heeft genoeg kleren, maar geen broeken. Wil hij zeggen, Mouljari lacht. Ik hang de dolfijnen op voor ik de kroeg binnenstap. De zee wiegt tussen mijn oren. Op de tast wil ik het. Taai, leer, warm kussen, dat het opengaat. Sneeuw die wijdt voor mijn voedsel, voedsel van een kat. Snijdioenen stie ik bij de skontje zit maar en mijn hand boven de holle tjinnen morren van zaken zakelijk. De beste reender dier wat ik vreeg. Inhaal hier de punt van de F-header van Kruin Oorkruis trumiteren veldje hinderlijks. De poeder is hier. De eerste keer taast er mis. Maar het twarke heeft er beet. Een glisterig Michelin mandje tilde de ritme. Ja, als een meidje maar een mooi jasje van die. Zei het ze nu slappe leerderen op het tegels. En mijn moesdoek. Poester het bloed van het mondje en schikt het in het zitje op zijn rug de schouder.
Op een zondagavond stond ik met mijn beentjes uit elkaar, mijn handen boven het hoofd, tegen de muur van kledingwinkel Zaken Zaken, bekend van beschadigde Levi's spijkerbroeken en leren jasjes. De zwaagversteinder. Zwaagversteinder zijn mensen die leren op school aapnoodmes. Deed wat ik hem vroeg. In één haal had hij de punt van de F-herder van kruin tot kruis door mijn tere huidje getrokken. Het tasje stond open. En de eerste keer tastte hij mis. Maar de tweede keer had hij beet. Een glibberig Michelin mannetje tilde hij uit mij. Ze maken maar een mooi jasje van jou, zei hij tegen mijn slappe lichaam. Daar op de tegels. Met zijn zakdoek poetste hij het bloed van het mannetje. Hij schikte het in het zitje op zijn rechterschouder. Is dit de 12-starige wok? Is de 12? Nee, dit is de 16-starige. Dit wordt een folkie-wokkie, folkbok. Wel twee elementen, het is ook wel echt. TBS-klinieken van de Pompenstichting. En op basis van gesprekken met TBS'ers schreef ik gedichten. En elke TBS'er heet X. En deze X wil graag dat mensen hem begrijpen. Op zijn 11e vond X bij zijn vader op zolder pornoblaadjes. Zijn vader was van de modeltreinen. Duur spul. En alles alleen van Merklin. Voor 400 of 600 gulden kocht die vader zomaar een locomotiefje. Als het binnen de perken bleef, vond moeder het oké. Als er in het echt een bepaalde trein langs het station van het dorp reed, was de vader van X niet te houden. Ik moet naar het station, ik moet naar het station, ik moet. X dacht op zijn 13e dat wanneer hij in een park op een bankje zichzelf naakt zou zitten aftrekken, er vanzelf een vrouw zou komen die haar hondje vast zou binden en zou zeggen: ik wil je wel even helpen. Hij vond het kicken om zo gezien te worden. Ik wil graag vertellen over zijn probleem. Hij is er aan gewend geraakt. Hij wil de vrouw niet als object zien. Dat weet hij ook. Hij genoot van de spanning dat hij gepakt kon worden. En vond tegelijkertijd dat hij een grotere vrijheid verdiende, alsof hij de enige uitzondering was en dingen mocht doen die normale mensen niet doen. X is soms grof en hard en weinig empathisch in hoe hij over vrouwen denkt. Zo wil hij niet zijn. In dit gedicht komt mijn opa uit het graf. Dat was namelijk mijn oma woonde naast het kerkhof. En ze had al zijn spullen aan het museum gegeven als een oude gereedschap. En ze zei: ik ben altijd bang dat hij dat door het graf heen ziet.
Op het kerkhof naast zijn squirrel komt hij iets in graaf. Hij schot zijn leer en het pak dat zijn bonken binnen houdt. Hij wil een horloge of een van de planken meenemen. Knap hout dat er best een nieuw piekenhok van bouwen kan. Hij wil een kiel van een krobbe die zijn nastruid erin komt, maar wat reed zonder reg. Als er om ark ziekert vindt er een skaaf in een amer met olie. Lijst er een briefje met het adres van het museum dat Bebbert uitnodigd had. Haar hymien gloept onder de doodre. Maas, met het wetter over de oren was, dat hij gliedert in het waskantje. Wie slipt uit, zei de klok, maar heel lang gezicht. Draai me weer om en ik zal je bewijzen dat er nog aaien binnen van in die warme hand. Of onder die witte pet. De dwarsemers van de zoute rijd werken zo aan het verstrikken. We zieken de klok Norris om. En paken Scotland. Op de tafel barst het zo'n glas van de ziederij van Beppe in stikken. De krobbe kroept zijn noos weer in. En dat was het geluid van mijn oma. Ik lag op bed en dan hoor ik mijn oma langs lopen. Op het kerkhof, naast zijn schuur, komt hij uit zijn graf, bekijkt zijn lichaam en het pak dat zijn botten bij elkaar houdt. Hij wil een horloge of een van de planken meenemen. Prima hout waar hij best een nieuw kippenhok van kan bouwen. Hij schrikt van een kever die zijn neus gaat uitkomen lopen met wat roods aan de rug. Als hij een gereedschap zoekt, vindt hij een schaaf in een emmer met olie. Leest hij het briefje met het adres van een museum dat oma heeft uitgenodigd. Haar aanmächtige hij glipt onder de deur door. Ochtends moet het water over haar oude borst. Dus hij glijdt in het washandje. Ze slaapt uit, zegt de klok met een lang gezicht. Draai me terug en ik zal je bewijzen dat er nog eieren zijn voor je warme handen of onder je witte pet. De duurzaamheid van ons oude radenwerk is aan het verstrijken, probeert de klok nog eens. Opa schudt nee. Op de tafel barst de zandloper die oma gebruikt voor het koken. De kever kruipt zijn neus weer in. Goed wel. Gaat goed. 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 En je krijgt het. En Jan Schelling, volgende dichter, die is helemaal uit Leeuwarden of omstreken afkomstig, ook niet niks. Hij zou eigenlijk samen met Erika de Sterke komen voordragen, maar vanwege die NS-stakingen die er gelukkig niet zijn gekomen, is dat even in het water gevallen, zoiets. Maar graag een hartelijk warm welkom voor John Zwart. Ja, ik zou hier eigenlijk met een Vlaamse dame zijn. En zouden we vervolg doen op wat we hier 3 jaar geleden deden. Maar helaas heeft ze afgebeld gisteren. Ik ben daar niet schuldig aan. Het was voor mij een beetje spijtig, want toen moest ik iets anders gaan bedenken. Dus ik ga iets heel anders doen dan we van plan waren. Maar toch
Ja, het ging natuurlijk ook over liefde, maar er is al zoveel over liefde geweest. En anders heb ik hier ook nog een gedicht op het schip. Ja? Ja. Zullen we dat eerst doen dan? Ja. Ja, oké. Okay. Er zijn een heleboel schepen die heten Quo Vadis. En wij hebben het altijd over het einde van de wereld. Maar eigenlijk heet dit schip Quo Vadis. En ik heb dit gedicht heel lang geleden geschreven, toen ik hier nog nooit achter een microfoon had gestaan. Quo Vadis. Pieren. Lichten. Op hoge ijzeren staketsels. In de open omarming waaruit wij ontkwamen. Ze vervagen al achter de kim. Mijn boeggolf in onverbroken tuimeling schuift bruisend langs mijn flanken. In nimmer eindig tijdverdrijf verkleint nu in ver verleden. Onontkoombaar hoe de kleuren van de tederste omhelzing al reeds verbleken gekregen. Toen ik naar de zeevaartschool ging, toen heb ik op een scheepje gezeten en dat ging naar Denemarken en naar Zweden en zo. Ik vond het daar heel erg mooi. En er was een IJmuidense Nederlander die heel beroemd was. Hij is nu dood, maar hij leefde toen nog. En Cornelis Vreeswijk was dat. En Cornelis Vreeswijk die schreef eigenlijk origineel in het Zweeds. En de meeste liedjes werden vertaald naar het Nederlands. Maar er was er één die ik wel heel mooi vond. Maar die is nu eigenlijk heel erg gewaagd. Alhoewel, ik weet het niet wat er nou eigenlijk nog wel mag en wat er niet meer mag. Maar dit gaat dus over Lila Freuken, Cecilia Lind. Een eiland bij avond. De maan schijnt als glas en ergens muziek, trekkenspel en een bas. Heer Frederik danst wang tegen wang met een kind. Het is een kleine bedeesde, Cecilia Lind. Zij danste en dolde, schijnbaar onverwacht stuurt hij hen tezamen waar hij had bedacht. Hij voerde, zij volgde, licht als de wind. Maar kijk, waarom bloost er Cecilia Lind? Zeg me, was dat omdat Frederik zei? Je danst toch zo heerlijk, je geurt als de mei. Je taille is slank en je boezem begint. Wat ben je mooi en Cecilia Lind. Het dansen ten einde, waar zouden zij gaan? Ze ging op de hoeven van Cecilia. Want ik woon ook niet ver, zei Frederik gezwind. Ik wil nu dat je me kust, zei Cecilia Lind. Pas op, Frederik Okere, schaam over jou. Cecilia Lind is lang nog geen vrouw. Rein als een bloem, schuw als een hind. Maar ik word al gauw 16, zei Cecilia Lind. En sterren pinkelden, terughoudendheid vloot. Frederik is oud, maar de maan helder en groot. Ja, Frederik is oud, maar liefde is blind. O, kus me opnieuw, zei Cecilia Lind. Gedachten vliegen uit op vleugels van lichtjaren en teksten komen als vanzelf, maar zelden uitgesproken. Woorden moeten sober blijven met witregels onder het durend zwijgen. In alle tijden. Het stugge helmgras ritselt, zwaait boogjes in het zand. Zware bakenbalk biedt ruwhouten ruggensteun. Voor mij 100 overgangen die hun stapjes maken van blinkend zand naar diep donker stroomgat. Verder nog doemt zonbeschenen weer een volgende wachter. Tijd is hier eeuwig. Ik ken geen verbazing zolang ik hier zit. Opeens is daar een driemast vol schip, hoog getuigd, trots wapperend van de campagne met vlaggen en wimpels zwierend van de stengen. Dat bruisende mijn vergezicht doorkruist.
Nog eentje of twee? Ja, nog eentje hoor. Nee, maar het is wel een beetje veel van hetzelfde, hè? Oké. Gaat de diepte in, hè? Ja. Goed. Dan gaan we nog even in het boekje verder. Ja, ik heb ook een beetje meegevoel met die vissers en... Toen de afsluitdijk gebouwd is, toen waren al die Zuiderzeevissers, die waren opeens van hun beroep verstoken, ja. Zuiderzeegetij. Opeens van de Atlantische Oceaan terug naar de Zuiderzee. Het heeft zich in hun hoofd vastgezet. Het zuizen en ruisen, aanblazend en aanrollend. Samenvloeien tot één geluid, het eilandgeluid, hun eilandgeluid, dat bij hen hoort, zoals ze zelf behoren bij die smalle strook, hou vast, dat schamele rijtje huizen kleumend. Grond die zich wil bergen en wegduikt voor het stijgende getij. Tot onder het plankier het zilte gras toch weer boven komt, het smalle rif weer heeft doorstaan, zich opricht en verademt. Verhoort verlangen naar een hemel, schoongeveegd voor drogend warmte, toch weer doorgebroken zon. Het zuis en bruisen is verstild, verdrongen naar de achtergrond, maar nooit geheel verstild. Dit was wat ik bedacht, de kooi op mijn schip dat in het dok lag. Geen trilling, totaal bewegingloos met zwijgende motoren. En ik niet slapen kon. Is het zoiets wat de schokker heeft gevoeld? Verbannen naar het vasteland, naar een straatje in Kampen, in zijn bed, voorgoed gestrand. Vrolijkst dan om met te eindigen dan? Ook over de zee dan, hè? Ja. De zee is een vrouw. Ja, waarom is de zee een vrouw? Zij is nooit gelijk. Hoogstrevend, spiegelend, sereen, een lieflijk waterrijk. Maar morgen vroeg, dan staat ze op met een woest humeur. Ze gooit en smijt alles dooreen, leeft zich uit in willekeur. Heel plotseling bedaart ze weer. Ligt op in een valse tint, zoals een meid die ter kermis gaat, weet hoe ze haar maatjes vindt. Wees dan juist beducht voor haar, want ze verrast je met een bui. Ze grijpt haar eerste beste kans en breekt je mast en tui. Zij is een vrouw. Dus vergeef je al, want je weet ook van het moment hoe zij je wiegen als je liefje zal, zoals dat elke zeeman kent. Je wil ik nooit zou kunnen missen. Lekker even hangen in de kroeg. Eventjes slap ouwe hoeren. Einde dag voelt dat zo goed. Als het goed is kom je elkaar tegen. Koffie van de bakker op de hoek. Makelaar en de straatveger. Iedereen doet het toe. Als het goed is vindt een plek waar iedereen gelijk is. Sorry, Frank Sinatra, vader Abraham. Niet dat er nooit eens gezeik is. Men spreekt met het hart op de toon. Yeah! Het hier en het nu is alles wat telt. Hier ben je vrij, hier ben je jezelf. Thank you.
wel dat mijn jeugd voorbij is. Zie je daar die eenvoudige blik? Maar die mooie meid en haar liefde. Ja, die jongen was ik. Iedereen die krijgt het voor zijn kiezen. Dokter en de kunstenaar de vrouw. Dat de nood is zo lekker. We strepen het hart op de toon. Het hier en het nu is alles wat telt. Hier ben je vrij, nu kun je jezelf. Nou, la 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 la. Het hier en het nu is alles wat telt. Hier ben je vrij, ben je jezelf. Ben je jezelf? Ik had je gewaarschuwd, laagdrempelig vertier.